Voor duizenden toeristen wie het de poort naar cultureel Friesland, het stationsgebied van Ljouwert. De mistfontein en het jeddere Egon-gebouw wienen het eerste welkom dat mensen kregen. Maar aan alles komt een eind. De logo's en letters worden joerd voorthellen. De letters welkom geen roer, maar het welkom blijft. En ik denk dat we een heel groot welkom hebben gegeven dit jaar. Friesland Leeuwarden staat echt op de kaart. Volgens mij is er sprake van een Friesland voor en een Friesland na 2018. Hoe dan ook, het grote oproemjen is uiteenzet. In het oude verzekeringsgebouw weer hier een informatiecentrum. Tientallen vrijwilligers stuurden bezoekers hier het culturele paard op. In het kantoor komen in kwarten 400 studenten te wijen. Wat gebeurt er nou hiermee? Ja, er zal een deel worden gerecycled. We hebben vlaggen die gaan naar Omrin, daar worden tasjes van gemaakt. De stoelen, pallets, ik heb eigenlijk geen flauw idee, want overal is wel ergens een doel voor. Kunstenaars hebben zich al in redelijk grote getalen gemeld van hey, we hebben wat spulletjes nodig om in ons atelier te gebruiken. Van alles.